Kijk jongens, waar wij dus Alaya's naam vandaan hebben gehaald, is van dit merk. Ze zijn zo mooi. Waarschijnlijk op camera zie je niet eens hoe mooi ze shine. En Alaya zit zich helemaal te vermaken met mijn Jacques Mutas. Good morning jongens, het is vandaag maandag. Wij zijn helemaal klaargemaakt. We gaan vandaag de dag beginnen met buiten de deur. Ja, ontbijten slash lunch. Het is 11:15 nu. Ik heb dit te leuke jurkje aan van de Zara. Die is van de nieuwe collectie. Ik vond hem zo cute. Kijk nou. Met Jacques Mutasje. En die Zara slippers weer eronder. Ik heb nog steeds die vlecht in. Vandaag, ze zei al dat mijn haar natuurlijk heel kort is nu. Dat het waarschijnlijk wat sneller eruit zou springen. Dus ik heb vandaag een klein beetje gel moeten zetten. Maar voor de rest zit het nog echt super goed. Wij zitten bij Hoeka. We gaan hier lekker een Turks ontbijtje eten. Heerlijk. Kijk, had ik Alaya's outfit laten zien al? Volgens mij niet. Ik hoef niet. No, thank you. We know what you want. For me, the hibiscus passion iced tea. Yes. I need a passion. Passion. Thank you. Alaya heeft dit te schattige jurkje aan van de H&M, waar een mutsje bij hoort. En we hebben uitzicht op de fontein. Nou jongens, we hebben ons eten. Is dit alles? Ja, hè? Ja. Oh, valt mee. Ja. Ik had het idee dat we echt te veel hadden besteld, maar het valt me gewoon mee. En Alaya is de hele tijd aan het schreeuwen. Nu is ze stil, maar ze schreeuwt die hele winkel bij elkaar. Kijk jongens, waar wij dus Alaya's naam vandaan hebben gehaald, is van dit merk. Zo jongens, we hebben de hele dag in de mall rondgelopen. We hebben allemaal leuke dingen gekocht, maar dat laat ik wel zien als we weer in de kamer zijn. Ook wat dingen bij Sephora. Nu zijn we bij Salt. En hier gaan we eten. Hier hebben ze weer van die mini burgertjes. Te cute. En cheese fries. Alaya is net wakker van haar dutje, hè? Ja, ze hebben echt een uur of zo in die wagen geslapen. Alle futje. Alaya had letterlijk al haar kleren onder. Haar kleren zaten helemaal onder, dus we moesten haar omkleden. Maar nu lijkt ze echt een beetje op een jongetje. Want ze had net natuurlijk ook dat hoedje op. Dus haar haar is nu ook helemaal door de war en pluizig. Je deed dat zo. Nee, ik had hem niet, maar het verkeerde is wild, dus ik was even. Kijk daarachter zo, naar dit bord heb je de Burj Al Arab. Waarschijnlijk spreek ik alles helemaal verkeerd uit, maar ik ben natuurlijk niet Arabisch, ik ben Turks. Kijk, jullie zien het daardoor heen. Kijk, steek er bovenuit. Oké jongens, we zijn in het hotel. Ik ga even laten zien wat voor dingen ik allemaal heb gekocht. Ik heb wat dingen gekocht bij de Sephora. Die ga ik jullie eerst even laten zien. Oh ja, en bij MAC. Bij MAC heb ik... Even kijken. Hey, ik mis iets. Zou het in de auto gevallen zijn? Die stick. Kan ook dat het nog hier onder. Oh nee, hier, het is hier. Ik dacht dat het groter was. Ik heb mijn crème contourstick van Maybelline is op. En dat vind ik echt een hele fijne. Maar
Die is dus uit het assortiment of zo, want die is er nergens meer. Dus ik moet een nieuwe hebben. Dus ik heb deze stick gekocht bij MAC. Ik dacht, ja, ik ga niet nu iets kopen bij de Sephora of zo, wat ik dan, als het heel fijn is, niet meer kan kopen. En de MAC hebben we ook in Nederland. Dus ik heb deze gekocht. Dit is de Studio Fix stick in de kleur NC60. Die zag er wel een beetje cool uit, niet te warm. Dus ik ben benieuwd. Ik ga jullie laten weten of die fijn is. Want ja, anders heb ik niks om mee te crème contouren. Dan heb ik een Fix Plus gehad. Die was op. Bijna op tenminste die ik hier heb. Dus dan heb ik een nieuwe. En mijn Whirl potlood. Die ben ik in Nederland vergeten. Dus die heb ik ook nu. Dat is een van mijn favoriete lippotloden. Tot zover MAC. Dan van de Sephora. Ik ben mijn make-up remover vergeten. Gisteren heb ik het met zeep eraf gehaald. Dus dat heb ik even gehaald. Deze micellair water en deze oogmake-up reiniger. Van Sephora eigen merk. Dan heb ik een nieuwe beauty blender. Een pincet, want ik was die van mij vergeten. En ik was me vanmorgen aan het opmaken en ik zag al allemaal haartjes. Dan heb ik de Tarte Shape Tape Concealer. Hoor ik altijd iedereen over. Nooit geprobeerd. Ik zag hem daar liggen. Ik dacht, weet je, ik neem hem gewoon mee om te proberen. Ik hoop dat de kleur goed is, want ik heb dat een beetje moeten gokken. Alaya is helemaal druk aan het doen. De kleur medium heb ik. Ik hoop dat die goed is. Dan heb ik van Fenty Beauty 3 lipglossjes. In de kleuren. Even kijken. Ze hadden dus een nieuwe kleur. Deze heb ik. Diamond Milk. Dat is al echt een tijdje een van mijn favorieten. Dat is die witte met een glitter erin. Dan hadden ze dus nu ook een nieuwe. En dat is een doorzichtige. Die hadden ze eerst niet. Tenminste, de vorige keer dat ik bij Sephora was niet. Deze. En deze. Dit is Sweet Mouth. En ik weet niet hoe deze is. Ik zag hem daar liggen. Ik dacht, oké, leuk. Het is een hele lichte roze kleur. Dus nu heb ik die roze Diamond Milk en die clear. Tot zover Sephora. En dan, ik heb echt iets heel leuks gekocht. Dit zijn schoenen die ik echt al heel lang wilde. Maar ik ben niet, kijk, jullie weten denk ik ook wel dat ik niet zo heel veel hakken heb. Ik heb echt al jaren echt 4 hakken of zo. Want ik draag gewoon niet zo vaak hakken. En als ik geld uitgeef, koop ik liever gewoon een sneaker dan een hak. Maar dit zijn hakken die ik echt al heel lang wilde. En elke keer twijfelde ik, want ja, het zijn echt wel hele prijzige hakken. Dus ik twijfelde gewoon elke keer. Ik dacht, ja, moet ik dat wel doen? En het kwam er gewoon niet van. Laat ik het daarop houden. De Gossip Girl fans zullen dit wel herkennen. Ik ben echt zo blij. Want ik zag hele mooie Louboutins eigenlijk. Maar ik ging ze dus passen. En ze zaten echt super smal. Dus zei die man, ja, ze zijn echt heel smal gemaakt. En ik heb persoonlijk iets bredere voeten. Tenminste, dat idee heb ik altijd. Dus ze zaten gewoon te strak. En de maatgrootte ook. Dus dat ging gewoon niet. Toen zei ik dus tegen Marvin, toen we Manolo zagen van, ik ga even die schoenen passen. Stel, deze zijn ook zo smal als bij Louboutin. Dan weet ik ook gewoon dat ik ze uit mijn hoofd moet zetten. En toen paste ik ze. En toen, ze zaten als gegoten en ze waren zo comfortabel. Ze liepen echt zo lekker. Dat ik zei, ja, dit is het moment dat ik gewoon niet meer moet lullen en ze gewoon moet halen. Ik ben zo blij, echt. Hierin deze zakjes. Ik zal ze ook even aandoen. Dan kunnen jullie ze ook aanzien. Ze zijn zo mooi. Waarschijnlijk op camera zie je niet eens hoe mooi ze shinen. Ik wist dat ook niet. Ik wist dat er wel, zeg maar, dit op zat en zo. Maar dat ze zo glimmend waren. Mijn camera was vol. Dus ik moest even wat verwijderen. Maar dit zijn ze dus. Ik ben zo blij. Ik ben ook gewoon voor zwart gegaan. Want ik had dus ooit een keer op Twitter of zo had ik een foto gezien van iemand die een spijkerbroek aan had met deze hakken. En ik vond dat zo tof staan. Ik ga ze even aandoen en dan laat ik zien. Ik heb ze nu aan. Kijk nou, je ziet het gewoon echt al helemaal shinen. Ah, ik dacht dus zelf, ze zitten echt precies goed. Ik dacht dus zelf dat dit te klein was, maar die man zei nee. Ze zitten gewoon precies goed. Kijk. En ze lopen zo ontzettend comfortabel. Kijk nou hoe mooi. Even serieus. Oké, ik sta hier in mijn badjas, maar dat maakt niet uit. Oh mijn god, kijk nou. Nou, Marvin heeft ook nieuwe schoenen, maar hij wilde ons niet meenemen in de unboxing. Laat ze maar even zien. Die zien er nu
Vertel maar even. Niks man, die wordt schoentjes. Lekker. Ja, mooi. Met een oranje kleurtje. Ja. Het zijn van Dior trouwens. Ik denk dat ze je niet horen doorleiden. Oh. Ja. Wat zei je? Ik ben er heel blij mee. Ik wou heel lang deze schoen, maar ik kon de juiste kleuren gewoon niet... Ja, ze hebben heel veel verschillende, maar soms ook hele rare kleuren bij elkaar of zo. Color blocking-achtige kleuren, maar deze vond ik wel gewoon prima. Dus, deze vond ik heel tof. Ik wou net zeggen, wat zeg jij nou weer dan? En Alaya zit zich helemaal te vermaken met mijn Jacques Mutas. En waarom chillt ze in haar luier? Omdat we nu in bad gaan. Maar we gingen even Marvin's schoen kijken ondertussen. En toen vonden we haar zo. Ik lig in bed, guys. We hebben niks meer gedaan deze avond. We waren allebei best wel moe. Dus wij liggen nu lekker in bed. Alaya die slaapt ook al eventjes. Mijn babyhaartjes zijn helemaal lelijk geworden. Anyways, wij gaan dus lekker slapen. Morgen weer een nieuwe dag. Oh, doeg.